Je bent kostbaar. Dat zegt de Heer. Je bent kostbaar. Dat zegt de Heer aan jou. Je bent kostbaar. Nou, toen ik dus dit thema kreeg, heb ik me afgevraagd. Dat woordje kostbaar. Wat betekent dat woordje kostbaar? Nou, en ik heb in het woordenboek een aantal begrippen gevonden voor dit woordje kostbaar. Ik heb gevonden dat het woordje betekent dierbaar. Ik heb gevonden dat het woordje betekent duur. Duurzaam. Geldig. Edel. Kostbaar betekent hoog in prijs. Hoog geprijsd. Precieus. Kostbaar betekent ook prachtig. Van grote waarde. Voortreffelijk bevonden. Dat betekent het woordje kostbaar. En de Heer zegt vandaag aan jullie jonge mensen, je bent kostbaar. Wie gelooft hier dat hij of zij kostbaar is? Sta op. Sta op als je gelooft dat je kostbaar bent. Zeg aan je buurvrouw, ik ben kostbaar. Zeg het nog een keer. Ik ben kostbaar. Ja, ja. Mooi. En nu kijk naar je buurvrouw of je buurman en zeg tegen ze, jij bent kostbaar. Jij bent kostbaar. Ja. Neem plaats. En wat merken we? We zeggen dat we kostbaar zijn. En toch voelen we ons soms zinloos. Heel veel van ons hebben het gevoel dat we overbodig zijn. Dat we eigenlijk niet hier thuis horen. Als je dus kijkt, dan zie je een paar plaatjes of een paar woorden van hoe mensen zich vaak voelen. Hopeloos. Soms hebben ze het gevoel dat ze eigenlijk niets waard zijn. Anderen hebben het gevoel, ik ben lelijk. Anderen hebben het gevoel, ik ben dik. Anderen hebben het gevoel, ik ben niet normaal. Want geen enkel jongen kijkt naar me. Of geen enkel mensje kijkt naar me. Ja, dat zijn allemaal gevoelens die jonge mensen bekruipen. Yes? Allemaal dingen die we soms voelen. Op school hebben we vaak het gevoel, ik ben dom. Meisjes, als je probeert om je te concentreren, de mensen die onderling nog even met elkaar praten, even concentreren, zijn allemaal zaken die we voelen. En weet je, we hebben allemaal van die gevoelens. Het komt allemaal zo in ons op. Maar bij sommigen van ons duurt dat gevoel niet een week, niet een maand, maar jaren. We hebben jaren het gevoel dat we nietswaardig zijn. Dat we minder zijn dan anderen. Dat gevoel hebben we. Ik wil je laten luisteren, het is weliswaar in het Engels, maar ik wil je even laten luisteren naar een verhaal van een mevrouw. Volgende slide. Everyone, good to be with you today. Now, my husband once said, there is more hope in finding where Moses was buried than there is in finding one ultimate standard of beauty. And I tend to agree with him. Now, as we continue our session on In a Barbie World with Ken now bleaching,
There are three things I would like us to consider. Point number one, what was my definition of beauty? Now, I cannot remember being specifically taught what beauty is. For me, my understanding of beauty came in a subliminal way, meaning I picked it up along the way. I picked it up from television shows, pageants like Miss Universe. I picked it up as I looked at other women grooming themselves. Beauty was also communicated to me through the Ken and Barbie culture of my day. Back then, having a Barbie doll was it. The shorter, fair skin, long, straight hair, affluent, upscale kind of girl with flawless skin, hooked on the arm of her tall, fair skin, straight hair, slender hunk of a stud muffin. The truth is, for me, I was 11 years old and already taller than the average 14-year-old. So even in my imagination, I was never, ever the image of the Barbie beauty. So for many years, I struggled. I struggled to accept my body. I wished I could change many things. I never wanted to know my weight. I wish I could change my knees because I was teased about my knees. I wanted a different nose, a straighter nose, because I was told that I had a pug nose. I wanted to change my voice. There were lots of things I wanted to change about myself, particularly my height. I did not like my height because I felt, and it was even hinted at, that my height would intimidate men. I didn't like myself. Point number two, our obsession with the outward appearance. Self-care is a sign of healthy self-esteem and balance in an individual's life. Yes. However, many of us do not realize how fixated to the point of obsession we can be regarding the outward appearance. Sometimes we do not pay attention to the pressure it brings and the impact of that obsession. I have encountered teenage girls who were deeply sad and wished that they could change puberty, and they struggle with pimples. They didn't want it. They didn't like their femininity simply because puberty brought pimples. I have looked at young adults who have been married to makeup to cover up everything that they felt was a blemish or everything that they felt would cause them not to be accepted. But can we blame them? Sometimes the savagery experienced or the deep knowing that society has standards that they do not fit. Society says pimple makes you ugly, and so they withdraw and reject themselves. You don't make the cut. You don't look beautiful. Now slavery, I believe in colonialism, have left us struggling to teach our generations that fairer and lighter alone is not beautiful. Things like longer and straight alone is not beautiful. Those well endowed and voluptuous alone are not beautiful. Here, it is really safe to say that beauty is in the eye of the beholder. On one hand, you have promoters of natural beauty, meaning you should make little or no alterations to your hair and other features. Of course, this works for those who fit the description of acceptable standards of beauty in society. But for many others, it is ingrained in their psyche that if you're going to be considered seriously, or you're going to be accepted, or you're going to be pushed on the path of success, there is a body image which must accompany your academic achievements and other things that you bring to the table. Locked hair is still frowned upon in many quarters. And I remember encountering someone whose employer asked them to wear a wig because their natural hair was too short and didn't fit the profile of a frontline staff of the organization. There was even a time when it was unthinkable for men to bleach their skin. Bleaching or toning, as it is called sometimes, was seen as a female vice and a scorn of women rooted in low self-esteem. Now, many of our boys are bleaching in large numbers, and they're telling us they're doing it in order to get the girls. Many women continue to bleach as well, but the truth is the results of bleaching are short-lived, as skin can become even darker depending on the type of bleaching agents you use, and eventually even cause harm to your health. Let's move on to point number 3. What can we do? There are many things that we can do, but I would like us to talk about 2. We can model and we can intentionally teach. We can model self-acceptance. We could model love for self, and we could model care for self. As an example
and a gift to our sons and daughters. It is not vanity to celebrate your features and even help your child to celebrate theirs. People live what they learn and experience. And while we're on that, I want to encourage us to be careful not to body shame yourself, so that we take the sting out of any other person trying to do it to us. Be careful of the example that you're setting before your children. Groom yourself, take care of yourself, and teach your children to do it. So let's model that. And the next one is, we can intentionally teach. We can teach our children and those around us. I encourage you to teach and teach early. Teach them that they are fearfully and wonderfully made. Teach them to appreciate and accept who they are and accept others for who they are. Teach them that attitude and matters of the heart make us more beautiful and handsome than physical features. Teach them that true beauty is more than skin deep. I encourage you to teach your children that if they have to fundamentally change who they are for acceptance, then the acceptance is not real. Authentic acceptance must meet personal authenticity. I must be allowed to be me. If I have to bleach away my skin so that you will accept me, well, then you do not really want me. You want someone else with a different skin tone. Let us teach them that beauty may be better determined by the content of their character. My friends, in matters of acceptance and success, God speaks clearly. As a child of God, you're accepted. I'm accepted as we accept Him. In Jeremiah 1:5, God speaking to Jeremiah, He said, Jeremiah, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. God was thinking about you before your parents and others were. He has considered you already. And regarding success, God speaking again to Jeremiah said, Jeremiah, I know the plans I have for you. They are plans for good and not for disaster, to give you a hope and a future. God has a plan for you, my friend. He can make you reach your destiny if you connect with Him. So I want to encourage you. Let us trust Him together. He will never change His mind. In 1 Samuel 16:7, when Israel was choosing a king, God said to Samuel, Samuel, do not look at his outside. I've rejected him. God knew something about that young man. Man sees the outward appearance, but I see the heart. Why don't you let God promote you? Why don't you let Him establish you? Not by the standards of society. Trust Him and walk in it today. God bless you. Until next time. Barbie poppen, jullie kennen die Barbie poppen toch? Met die mooie lijn, zo die cola butter lijn en dat lange haar. En ze dacht altijd, dat is het. Zo moet ik eruit zien om mooi te zijn, om waardevol te zijn. En jammer genoeg had niet alleen zij die gedachte. Want heel veel van ons hebben ook altijd het gevoel dat wij niet zo mooi zijn als Beyoncé. Dat wij niet zo'n mooie lijn hebben. Dat we lelijk zijn. En dat we dom zijn. We hebben zo'n minder waardig gevoel van onszelf. We hebben wat ze noemen bijna geen eigen waarde. En weet je, vandaag zegt God tegen je, je bent kostbaar. God heeft jou waardevol gemaakt. Wie in de wereld je ook iets anders probeert te vertellen, het is een leugen. Je bent waardevol, jonge mensen. Die waarde zit in jou. Maar anderen kunnen het niet voor je ontdekken. Jij moet jouw waarde zelf ontdekken. Je waarde mag niet afhangen van anderen. Niet anderen kunnen voor jou bepalen hoe waardevol je bent. En toch zien we dat gebeuren. Want wat zien we? We zien dat jonge mensen zoveel geloven in wat hun vrienden
vrienden ze zeggen. Als hun vrienden ze zeggen, hé, je bent een bobo. Nou, dan geloven ze het ook. Ik ben een bobo. Hé, je bent niet stoer. Nou, en dan geloven ze, je bent niet stoer. Jonge mensen, we hebben zo van die gedachten die mensen in ons pompen. En die we al heel snel gaan geloven. Een jonge man komt naar je toe, hey Tjantje. En hij zegt, luister, als je niet van me houdt, ja, als je echt van me houdt, toon me dat je van me houdt. Kom met me, ga met me naar bed, heb seks met me, zo kan je me tonen dat je van me houdt. En weet je, en jij denkt bij jezelf, nee gods, dit is de enige jongen die ooit naar me zal kijken en noem maar op. Dus eigenlijk bepaalt deze jongen je waarde. En omdat jij denkt dat hij ooit de enige zal zijn, dan geef je een van de kostbaarste dingen op die je bezit. Je maagdelijkheid bijvoorbeeld aan deze jongen, of omgekeerd ook met die jongens van me hier. Want die meisjes kunnen jullie soms ook uitdagen. En tegen je zeggen van, hé, kom nou, hé, zo bobo, ik sta hier voor je, wat doe je? En wat is het, je wil geen bobo zijn? Dus, je gaat en je luistert. Weet je, veel van ons denken dat ook materie ons waardevol maakt. Sommige mensen denken, als ik veel geld heb, ben ik waardevol. En echt waar hoor, je hebt van die kinderen. Als ze geld hebben, dan denken ze, I niet there. Want er zijn er vrienden om je heen en noem maar op. Dus hun waarde wordt volgens hun bepaald door hun geld. Anderen denken dat het hun intellect is wanneer ze knap zijn, dat ze waardevol maakt. Jonge mensen, niet omdat je super knap bent, wil dat zeggen dat jouw waardevol maakt. Dat bepaalt niet jouw waarde. Maar natuurlijk, er zijn ook anderen die denken, wanneer ik veel goederen heb, noem maar op, dan ben ik waardevol. Al deze dingen bepalen niet jouw waarde, jongens en meisjes. Jonge mensen, dat bepaalt niet jouw waarde. God bepaalt jouw waarde. En God zegt vandaag tegen jou het volgende. Hij zegt in het Bijbelboek Jesaja 53, vers 4. Je bent zo kostbaar. Weet je niet, zuster Lucinda zegt het. De Heere God zegt het zelf. Hij zegt, je bent zo kostbaar in mijn ogen. Zo waardevol. En ik hou zoveel van je. Dat zegt de Heere God. Niet ik heb dat gezegd. En als de Heere God tegen je zegt dat je zo kostbaar bent in zijn ogen. Dat je zo waardevol bent in zijn ogen. Dat hij zoveel van je houdt. Dat hij de mensheid in ruil voor je geeft. Waarom twijfel je nog zoveel aan jezelf? Waarom denk je dat je minder bent dan anderen? Waarom denk je dat? Weet je, vaak worden we vergeleken met een parel. Yes, we hebben allemaal een lied. Weet je dat de Vader je kent? Kennen jullie dat lied? Ja? Nou, laten we met elkaar gaan kijken waarom je wordt vergeleken met een parel. Few places on Earth remain as untouched as Australia's northwest. This coastline is one of the last pristine places remaining on our planet. Between Broome and Darwin, the coast is as wild today as it was when Europeans settled the continent over 200 years ago. Thousands of miles of uninhabited wilderness where the ocean teems with life.
Some we know, and others whose secrets are hidden in the deep. Like this creature, Australia's South Sea pearl oyster, also known as the silver-lipped oyster. Although it's not much to look at on the outside, on the inside, it has the ability to produce one of the most valuable gems known to mankind. Any mollusk that produces a shell can produce a pearl. That includes abalone, marine snails, clams, mussels, and oysters. The South Sea pearl oyster that lives here produces the cream of the crop. It's a solitary creature that can grow to around 1 foot, living for up to 40 years. As a result, the pearls it creates are the largest, most lustrous of all. In recent years, a single Australian South Sea pearl was sold for over $1.5 million. The notion that a pearl always forms when a grain of sand enters the creature is a myth. Another possibility is that some tiny organism invades the creature and disrupts the cells in the mantle. Then, something miraculous happens. The oyster begins to secrete a smooth crystalline substance known as nacre. Nacre, or mother of pearl, is made of the same material that forms the inside of the shell. This combination of calcium carbonate and protein is both lighter and stronger than concrete. It takes several years for thousands of layers of nacre to build up and create a smooth, iridescent gem. But it's a rare event. A pearl of value is found in less than 1 in 10,000 wild pearl oysters. Word die parel gevormd in zo'n schelp. En het neemt tientallen jaren in beslag om zo'n parel te vinden. Weet je, in het Bijbelboek Mattheüs 13, vers 45 tot 46, staat er een gedeelte over een koopman. Een koopman die op zoek ging naar parels of parelen. En hij zocht totdat hij een kostbare parel vond. En toen hij deze kostbare parel gevonden had, verkocht hij alles wat hij had om deze ene parel te kopen. En deze koopman wordt vergeleken met de Heer Jezus. En die kostbare parel die hij heeft gevonden, wordt vergeleken met jou, jonge mensen. Jezus heeft alles dat hij bezat. Alles dat hij bezat, heeft hij opgeofferd. Zodat jij het beste kan hebben dat het leven te bieden heeft. En het beste dat het leven te bieden heeft, is het eeuwig leven. Trouwens, je hebt het als kind ook geleerd. De volgende slide. Je hebt het als kind ook geleerd. In deze tekst ga je het allemaal met me opzeggen. Johannes 3, vers 16. Want al zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft, opdat een ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven hebben. En nu, we gaan deze tekst nog een keer opzetten. We noemen het als volwassenen programmeren. En waar staat wereld, daar zet je je eigen naam. Waar staat er ieder, daar zet je je eigen naam. There we go. Want al zo lief heeft God Lucinda gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft, opdat Lucinda die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leven hebben. Jonge mensen,
Dit is wat de Heer tegen ons zegt, volgens mij. Dit is wat de Heer tegen je zegt. En dit is wat je moet geloven. Anders dan wat de hele wereld misschien aan je leert. Anders dan wat de vrienden van je leren. Anders dan wat je ziet op de media en jezelf vergelijken met anderen. Je bent kostbaar. En het wordt tijd dat je dat nu zelf gaat geloven. Weet je, zuster, kan het 1000 tegen je zeggen, maar het is belangrijk dat jij dat zelf gaat geloven. En daarom wil ik vragen dat je met opstaat. Dat je opstaat allemaal. En ik wil dat je met mij samen dit gaat lezen. Dit gaat zeggen tegen jezelf. En al die mensen die je ooit het gevoel hebben gegeven dat je niet waardevol bent. In het bijzonder de duivel. Want hij is er meester in om jou een minderwaardig gevoel te geven. Vandaag gaan we het uitroepen. We gaan het vandaag proclameren en zeggen. Ik ben. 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 En je dacht dat je klaar was? Nee, we gaan door. Ik ben. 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 Dat ben je. Je bent mooi, jonge mensen. Je bent de moeite waard. Je bent belangrijk. Je bent speciaal. Je bent uniek en je bent prachtig. Twijfel nooit meer aan je pracht. Twijfel nooit meer aan de talenten die God zelf aan je heeft gegeven. Twijfel nooit meer eraan. Heb nooit meer het gevoel van ik hoor hier niet thuis. Jij bent wie je bent. Je bent onvervangbaar. Een zangeres heeft het een keertje heel mooi bezongen. En ik wil dat we met elkaar dit gaan zingen. I know who. Chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, all I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. The way He says I am. I know who I am. I know who God says I am. Where He says I am. Where He says I am. I know who I am. I'm walking in power. I'm walking in miracles. I live a life of favor. 'Cause I know who I am. I'm walking in
me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Can see His glory, 'cause I know who I am. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Can see His glory, 'cause I know. Take a look. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Can see His glory, 'cause I know. Tell somebody, take a look. Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see now. Can see His glory. Waardevol. Je bent waardevol. En het is nu de tijd dat je gaat geloven dat je waardevol bent. Amen. Amen. Laten we met elkaar bidden. Hemelse Vader, U zegt dat wij waardevol zijn. En omdat U het zegt, willen wij het vandaag geloven, Heer. En daar waar wij het niet genoeg geloven, kom ons ongeloof te hulp, Heer. Want wij zijn waardevol. Uw woord zegt dat zelf aan ons, Heer. Heer, hoeveel van ons die hier zitten, hebben zo'n lage dunk van zichzelf. Heer, we vinden onszelf dom. We vinden onszelf lelijk. Heer, we vinden onszelf te mager. We vinden onszelf te dik. Heer, we vinden onszelf arm. Heer, en zo hebben we van heel wat issues, Heer God, als jonge mensen. Heer God, die maken dat wij het gevoel hebben dat wij niet waardevol zijn. En soms hebben mensen om ons heen ons ook dat gevoel gegeven dat wij niet waardevol zijn, Heer. En Heer, omdat we zo geloven, Heer, zijn we eigenlijk afhankelijk van hun goedkeuring. De dag waarop ze ons een compliment geven, voelen we ons gelukkig. En de dag waarop ze ons geen complimenten geven, dan voelen we ons doodongelukkig, Heer. Omdat we aan hun grillen zijn overgeleverd. Heer, maar vanavond hebben we de boodschap gehoord, jong en oud. Heer God, en het moet opgehouden zijn. Heer, onze waarde wordt niet bepaald door mensen. Heer, onze waarde wordt niet bepaald door geld, door telefoons. Heer, door onze schoonheid, door onze knapheid, onze intelligentie of noem maar op. Heer, maar onze waarde wordt bepaald door U. Omdat U zegt dat wij waardevol zijn, zijn wij het ook. En mijn gebed is, Heer, dat wij dat allemaal gaan geloven, Heer. En dat het ook zichtbaar zal worden in ons leven. Laat het zichtbaar worden in ons leven. Heer, laat het zichtbaar gaan worden in de manier waarop we ons door het leven gaan gedragen. Dat we niet meer zo onzeker van onszelf zijn, Heer. Dat we op school beter gaan presteren, Heer. Omdat we weten dat we waardevol zijn. Dat we onszelf
moment met alle jonge mensen die hier zijn. Heer, en alle misstappen die ze hebben gemaakt. En onzekerheid. Heer, vergeef het hun, Heer. Heer, vergeef ze. Wanneer ze zichzelf zo makkelijk hebben vrijgegeven. Hebben prijsgegeven. Omdat ze dachten dat ze niet kostbaar waren. Of omdat ze dachten dat ze niet waardevol waren. Heer, vergeef. Vergeef. En ons gebed is, Heer, help u ons om te gaan staan op die waarheid, Heer. Help u ons. Heer, het moet beseffen, het zal niet altijd even makkelijk gaan. Er zullen momenten zijn waarop die onzekerheid wil weer toeslaan. Maar elk moment wanneer we weer aan onszelf beginnen te twijfelen. En wanneer mensen ons het gevoel geven dat we niet zwak zijn. Heer, dan is ons gebed dat uw Heilige Geest de woorden van vandaag weer in ons binnenste brengt. Dat we uniek zijn. Dat we mooi zijn. Dat we waardevol zijn. Dat we onmisbaar zijn, Heer. Vader, dat we belangrijk zijn, onvervangbaar zijn, Heer. Dat we kostbaar zijn, Heer. Laten we dat begrijpen en laten we dat verstaan. En als we hier zijn als jonge mensen, dan bidden we voor alle andere jongeren van dit land waar ze zich ook mogen bevinden. Heer, en we zien wat er met de jeugd gebeurt. Heer, slechte voorbeelden die ze krijgen leiden ertoe, mijn koning, dat ze ertoe overgaan om te roven. Zodat ze materie kunnen bezitten, omdat dat hun waarde bepaalt, Heer. Vader, we bidden voor al deze jonge mensen die hun waarde zoeken in geld en in materie. Heer, zoek ze op, Heer. Vader, we bidden voor onze jonge mensen die het zo moeilijk hebben, die de school niet kunnen bezoeken, omdat hun ouders het geld ervoor niet hebben, of wat dan ook. We bidden voor alle jonge mensen in het land, Heer God, die ziek zijn, Heer. Vader, we bidden, wilt u alstublieft uw hand naar ze uitstrekken en hen aanraken, zodat ze zullen beseffen, Heer, dat u van ze houdt en dat u in staat bent om ze te helpen, om ze te genezen, om ze te redden en te bevrijden, Heer. We bidden vandaag over alle jongeren, jonge meisjes die in verwachting zijn geraakt, Heer. Omdat het aan ze gezegd is, Heer, dat ze waardevol zal maken, Heer. Vader, wilt u met al deze tienermoeders zijn. Heer, laten ze er niet toe overgaan om abortus te plegen. Alsjeblieft, Heer. Vader, maar ik bid dat ze zullen beseffen dat u ook van ze houdt. En ondanks die zwangerschap, Heer, dat ze kostbaar zijn. Anderen om hen heen zullen ze het gevoel geven dat ze niet kostbaar zijn, omdat ze als tiener zwanger zijn geworden. Maar Heer, toont u ze dat u van hen houdt, maar ook van het kindje dat in hun buik is, Heer. Vader, we bidden voor onze jonge mensen die zoekende zijn. Zoekende naar liefde, zoekende naar aandacht, Heer, en het vaak op de verkeerde plek zoeken, Heer. Soms hun toevlucht zoeken in roken, Heer God, in drugs, Heer God, in criminaliteit, in seks, noem maar op. In dobbelen, want dat is ook een van de dingen, Heer God, Heer, waar mensen hun waarde aan hechten. Heer God, dobbelen, we denken aan Suribet en noem maar op. Heer, we willen al deze jongeren bij u brengen en ons gebed is, Heer, maak hen los uit de klauwen van de duivel in Jezus' naam. Zet deze jonge mensen vrij, vrij om u te dienen, vrij om hun waarde, Heer God, en u te gaan ontdekken in de naam van Jezus. Heer, onze jonge mensen hebben u nodig. U houdt van ze. En dat heeft u ook gezegd. Omdat u van ze houdt, heeft u alles dat u had prijsgegeven. U bent naar de wereld gekomen. En u geeft ze het eeuwig leven op één voorwaarde. En dat is dat ze in u moeten geloven. En mijn gebed is dat al deze jonge mensen die hier in de kerk zijn, Heer, getuigen van u zullen zijn.
aan andere jongeren zullen vertellen dat u van ze houdt en dat ze hun leven aan u moeten geven, zodat ze het eeuwig leven in u mogen beërven, Heer. Vader, dat is wat wij vanavond vragen voor alle jongeren in deze gemeente, maar ook daarbuiten. In Jezus' naam.